Kokkewiet, dan hier ze weer roeps. En weer op een takje gesus, en hij luister en wacht op zijn maaikies en koer. En hij luister en wacht op zijn maaikies en koer. Daar in die boom bij de stroom, hoor je hem? Hoor je hem? Boor ze van goud en dat zij rood, luister hoe